Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de rust is teruggekeerd bij het Curaçaohuis. Dat blijkt uit een gesprek dat collega Marcozani Willems had met de interim gevolmachtigd minister van Curaçao Nederland, Errol Bisschop. Hij is begin vorige maand geïnstalleerd en hij zegt: we zijn nog ver verwijderd van waar we willen zijn, maar op dit moment voelen we ons zekerder binnen de werksfeer in het kabinet. Het is rustiger en de rust is terug. Ik durf te zeggen dat bij de medewerkers van het kabinet van Curaçao ook alles weer goed en rustig zal zijn. Het was natuurlijk een hele turbulente periode voorafgaand. Daarvoor waren ook verschillende onderzoeken gedaan. Hij gaf aan dat bij zijn beëdiging op 5 maart al 2 rapporten op tafel lagen. Op dit moment is de Algemene Rekenkamer aangekomen bij het kabinet van Curaçao. En zijn ze bezig om een onderzoek uit te voeren dat enkele weken zal duren. Maar bij elkaar, de rust is terug. Er is duidelijkheid waar de problemen waren en waaraan gewerkt moet worden. Aldus Bisschop in een gesprek met Marcozani. CRA ziet nog steeds vertragingen. De Curaçaose Restaurantassociatie zegt dat ze na een recente vergadering met de minister van SOAW tevreden zijn over enkele punten die de overheid heeft genomen. Maar er zijn nog steeds knelpunten. Op dit moment dient bij een aanvraag eerst een bevestiging te worden verkregen van de vacaturebank bij SOAW. En dat is een proces dat tot maximaal 5 weken kan duren, aldus de restaurantassociatie. We zien niet wat de toegevoegde waarde hiervan is, juist omdat er een duidelijk tekort is aan personeel. Daarnaast blijkt dat de afhandeling van een aanvraag voor een tewerkstellingsvergunning soms kan oplopen tot 4 tot 5 maanden. En deze vertragingen hebben directe gevolgen voor de horeca. Hoe langer het proces duurt, hoe moeilijker het wordt om de kwaliteit van service en continuïteit te waarborgen. Aldus de CRA, die wel verheugd is over de opheffing van het moratorium. CITEC wil vragenuur over geweld op scholen. Een week geleden zat de voorzitter van de onderwijsvakbond CITEC, Darius Lioplantijn, in een vergadering met de commissie Onderwijs en de commissie Justitie van het parlement van Curaçao. De parlementariërs toonden interesse en maakten opmerkingen over de situatie, over het toenemende geweld op scholen. Maar hij verbaasde zich dat kort daarna er een speciaal vragenuur was over een zorgwekkende situatie in een jeugddetentiecentrum. Waarom komt er niet zo'n vragenuur over de situatie van geweld binnen het onderwijs, vraagt Plantijn zich af. Daar hebben de bevolking van Curaçao recht op. En ook voor het parlement is het goed om daadwerkelijk met de minister van Justitie en de minister van Onderwijs hierover te praten. WK voetbal voor kinderen van start. Dat gebeurde afgelopen weekend. Feestelijke aftrap voor het WK voor Kids. Dat was afgelopen zaterdag op het Brionplein. Waren heel veel kinderen. Veel scholen, in totaal vertegenwoordigen ze 48 landen. Er waren heel veel volksliederen, heel veel vlaggen en ook veel toekomstige spelers uit Curaçao die lieten zien waar ze goed in zijn, namelijk voetballen. Het is een project van Fundación Vicentini, van Remco Vicentini. En er waren veel mensen op afgekomen en nu is daadwerkelijk het toernooi ook begonnen. Kunukuman verzamelt 234 kilo afval. De naam is Kunukuman. We weten allemaal zijn echte naam, maar hij wil zich graag als Kunukuman identificeren. En al jaren ruimt hij 1 keer per week op zondag een deel van Curaçao op. En dat was nu de Santa Rosaweg en de Camina Regnald Recordino. En dat was heel veel. Binnen 2,5 uur heeft het schoonmaakteam van Curaçao 234 kilo rotzooi bij elkaar geraapt. Daarbij gaat het om bijna 100 kilo lege bierflessen, aluminium blikjes, plastic flessen en restrotzooi, zoals Kunukuman het zegt. Vriendelijk verzoek aan de bevolking van Curaçao: ruim gewoon je rotzooi op zoals het hoort. 5e verkeersdoden in 2026 op Aruba. Het is een hoog aantal. We zitten in april van dit jaar, maar er zijn al 5 mensen omgekomen in het verkeer in Aruba. Afgelopen weekend, zaterdagochtend, is een vrouw om het leven gekomen.
Had een witte Toyota Corolla had een voetganger aangereden. En uiteindelijk, na de komst van het ambulancepersoneel, bleek dat er niets meer voor de vrouw gedaan kon worden. Het is een 66-jarige vrouw. Het is gecontroleerd of de bestuurder van de auto alcohol had gebruikt, maar dat bleek niet het geval. En zoals gezegd, al het 5e slachtoffer van dit jaar. Ernstige ongelukken op Sint Maarten. Ook op Sint Maarten hebben ze een weekend gehad waarbij veel vervelende ongelukken plaatsvonden. Zondag in de middag om 1 uur een vreselijk ongeluk op de Mountain Dove Road. Daarbij is een kind overleden en ook een chauffeur. Het was een grote actie, want er moest uren worden gewerkt om de auto's uit elkaar te halen. Om ook daadwerkelijk de kind en de volwassenen vrij te krijgen. Het ging over een witte minivan. Die lag op zijn zij en die was vastgeklemd in een verwrongen rak. Ja, het zijn vreselijke verhalen. En het duurde uren voordat het reddingsteams de personen eruit konden halen. En later op de dag zondag is ook een motorrijder om het leven gekomen. Dat gebeurde daarna een aanrijding tussen een scooterrijder en een motorvoertuig op de kruising van Vogelstriet en Nisbet Road. Het is onder meer een incident waarbij een van de 2 rijders aan het inhalen was en op 1 wiel reed. U ziet het vaker. Het zijn trucjes die mensen in het verkeer willen uithalen. Maar in dit geval had het een heel erg resultaat. 3 verkeersdoden op 1 dag in Sint Maarten. Wij gaan even naar een break. Ik zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Statia, want daar is afgelopen weekend een Domestic Violence and Child Abuse Hotline geïnstalleerd. Sint Eustatius werkt hard aan het bespreekbaar maken, aan het voorkomen van huiselijk geweld, van kindergeweld. Er was vorig jaar een speciale film die de hele bevolking van Sint Eustatius kon zien over dit onderwerp. Waar ook heel veel over gesproken is. Daar kwam uit naar voren dat onder meer een meldpunt heel goed zou zijn. Nu is er een hotline en dat werd groots aangekondigd. Tenminste, er was een bijeenkomst op de Boardwalk in Sint Eustatius in Oranjestad, waarbij aandacht werd besteed aan het feit dat mensen die iets merken, die iets zien, die iets doorhebben, daarna kunnen bellen, zodat er een gerichte aanpak is voor het bestrijden van kindermisbruik en huiselijk geweld. Dan gaan we nu naar een interview dat we hadden met Emma Bierens over werken in de Cariben. Het is voor de 4e keer dat dit gehouden wordt. Het is een grote bijeenkomst in Nederland, in de RAI, waar mensen informatie kunnen krijgen over werken in de Cariben en op Suriname. En Emma Bierens legt uit wat het geheim van dit succesvolle project is. Werk in de Caribbean is onderdeel van de Nationale Carrièrebeurs. Dat is het grootste carrière-evenement in Nederland op het moment. Werk in de Caribbean maakt daar al 4 jaar onderdeel van uit, inderdaad. Het wordt alleen maar groter, dus dat is heel erg mooi om te zien. En op Werk in de Caribbean brengen we werkgevers uit het Caribisch gebied en Suriname in contact met werkzoekenden, waaronder heel veel diaspora. Maar dit kan in principe iedereen zijn, van starter tot jong professional, tot mensen die al wat verder in hun carrière zijn, mensen die nog aan het studeren zijn en die graag willen oriënteren. Het is eigenlijk echt voor iedereen. En Werk in de Caribbean hebben dit jaar meer dan 70 werkgevers uit het Caribisch gebied in Suriname, waarvan 15 uit Suriname. Dus dat zijn er echt ontzettend veel. Dus ja, voor iedereen wat wils eigenlijk. En wat voor type werk, wat voor type bedrijven zijn er, instellingen zijn er?
Eigenlijk allerlei soorten bedrijven. Dus vanuit allerlei branches, die worden eigenlijk allemaal vertegenwoordigd. Denk aan hospitality, IT, healthcare, nou, you name it. We hebben echt voor ieder wat wils. En het is niet alleen maar voor mensen die onder de 23 zijn, maar het is ook voor mensen wat ouder. En het is voor mensen met ervaring en zonder ervaring, zeg maar. Zeker. Ja, we hebben echt succesverhalen van hele jonge mensen die inderdaad gelijk na hun studie weer teruggaan, in dit geval naar de eilanden. Maar we hebben ook mensen die al wat ouder waren, die de laatste etappe van hun carrière bijvoorbeeld ingaan en toch nog een switch willen maken. Of bijvoorbeeld, een heel mooi verhaal om te vertellen, dat was een koppel waarvan volgens mij de man die kwam van origine van Curaçao. De vrouw kwam uit Nederland. Zijn ze met z'n tweeën teruggegaan. Of tenminste, hij wilde heel graag terug naar het eiland om daar zijn laatste etappe van zijn carrière dus uit te zitten. En via Werk in de Caribbean heeft ook zij een baan gevonden in het gebied. Dus ja, het is echt voor iedereen is het. En het is ook voor de mensen dat ze de zekerheid hebben dat ze al in Nederland, mensen die in Nederland wonen, met iemand kunnen praten, weten wat het uitwerkt. Want het is toch best wel een stap om 8.000, 9.000 kilometer verderop ergens anders aan de slag te gaan. Mensen willen wel op de een of andere manier wat zekerheid hebben. Zeker. En het is gewoon ook een hele goede plek om je te oriënteren en om inderdaad ook even te voelen van wat voel ik bij een werkgever. Voelt het goed? Klikt het? Zou ik daar naartoe willen? Wil ik die stap weer terugmaken of überhaupt de stap daar naartoe maken? Ja, het is echt het is een hele goede plek om even goed te oriënteren daarop. Heel mooi. Wanneer is het? Het is 24 en 25 april in de RAI Amsterdam. Het is ook wel leuk om te vermelden. Naast dat je dus echt kan netwerken en kan oriënteren, is het ook een hele mooie plek om de Caribische cultuur verder te vieren. We hebben namelijk bijna 100 workshops die worden gegeven, waaronder heel veel die Caribbean focused zijn. Denk hierbij bijvoorbeeld aan de do's en don'ts van de terugkeer naar de Caribbean. Maar daarnaast is er ook een optreden van Jayon. Iedereen dat zag ik, ja. Dat trekt ook wel mensen mee. Zeker. We hebben echt de DM's op Instagram ook leuk om te volgen, Werk in de Caribbean. Die stromen op het moment echt vol met mensen die zeggen van, oh, hoe laat treedt Jayon op? Ik wil erbij zijn. Dus ja, dat is zeker mooi. Maar hij treedt dus op vrijdag op om 16:40. 16:40 op vrijdag. Ja. En als je dan toch daar bent, ga dan even kijken of er iets moois voor werkzaamheden zijn. En is er intree? Nee, dat is compleet gratis. Dus het is belangrijk dat mensen zich op voorhand gratis inschrijven via de website. Dat is carrièrebeurs.nl. En dus hun ticket bemachtigen. Wat je dan ook kan doen op de website, dat is een heel Match Your Meet profiel aanmaken. Dus dat kan je echt op voorhand, kan je dat helemaal samenstellen. Kan je cv uploaden, je vaardigheden, wat zoek je de nieuwe werkgever, kan je allemaal aangeven. En dan kan je op voorhand al gematcht worden met werkgevers, waardoor je beursbezoek een stuk gerichter gaat worden. Dat je denkt, oh ja, daar heb ik een match mee, daar zou ik graag eventjes langs willen om te spreken met die mensen. Ik vind het prachtig. Heel veel succes met de laatste voorbereidingen. Ik neem aan dat er weer heel veel mensen op af zullen komen en dat het weer voor de eilanden goed is dat de mensen goed voorbereid een baan kunnen vinden en hier aan de slag kunnen gaan. Dankjewel. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want meer dan 3000 Peruanen hebben geprotesteerd. Het gaat om leden van burgercollectieven en sympathisanten van de ultraconservatieve kandidaat Aligia. Ze demonstreerden in Lima om te eisen dat hun stem bij de presidentsverkiezingen in Peru worden gerespecteerd. De protestactie vindt plaats te midden van ernstige beschuldigingen van fraude tegen het Nationale Bureau voor de Verkiezingen. En volgens de demonstranten is er sprake van fraude. Zijn veel mensen wel gaan stemmen, maar wordt hun stem niet meegeteld. En dat is desastreus voor de democratie in Peru, zo zeggen de manifestanten. Ze zijn het niet eens met de stemmentellingen, omdat er veel onregelmatigheden zijn. Bijna alle stemmen zijn geteld en die wijzen de voorlopige resultaten van de verkiezingen de rechtse Keiko Fujimori aan als favoriet voor de tweede ronde. En dan gaat het nog om een spannende ronde. Nu wordt er gekeken welke de twee kandidaten zijn met het meeste aantal stemmen. Maar omdat er heel veel verhalen zijn van fraude, duurt het lang voordat de daadwerkelijke uitslag bekend wordt gemaakt. En er zijn onder meer invallen geweest bij het kantoor, het Nationale Bureau voor de Verkiezingsprocessen, om te kijken of alles wel goed is verlopen. Dat zal nog even duren voordat daar meer duidelijkheid over is. We houden het voor u in de gaten.
Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Blijf kijken. Tot morgen. Allerbeste. Tot ziens.